Welcome, this is the Energy Vibration Lesson voor de tweede week van mei. Het is de week from 11 tot end met 17. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive alignment of energy. In deze week voor jullie, het is waar een onderzoek plaats is genomen, via in je bedrijf, via in je privéleven. Vrouwen, mannen en vrouwen wordt hier geconfronteerd door some deceptiveness that is gebeurd. Dus mannen en vrouw, misschien ben je, je werkt voor de civil service, investigator, hoe noem je het, politie. Ik zie dat there was some deceptiveness that was plaatsgevonden en jullie oude mensen zitten te onderzoek. Je kan work as personal officer, de boekhouder afdeling. However, verpleegster dokter, daar is, and the deceptiveness come up for jullie. So it says it's a virus, onderzoek, that sort of a thing, that is gebeurd. So, really zeer wat is gespeeld. Jonge mensen, en whatever the issue is, ik zie dat sommige van jullie jonge mensen verlaten iets. Je gaat iets verlaten. En het kan komen op in verschillende manieren, maar je besluit om iets te verlaten en je gaat vooruit in met je leven, oké? Dus dat is de midspunt van wat kan gebeuren. Nou, in de weekend kom je achter dat je kind of iemand of some deceptiveness gedaan. However, dat komt op of een jonge persoon. En je hoopt voor een oplossing. Dus het kan je kind zijn, het kan een vriend zijn, maar het is een mens tussen de leeftijd van 18 en 45. Nou, ik zie verdriet. En misschien verdriet voor jullie oude mensen. Verdriet, misschien ben je alleen, je mist je familie. However, this come op verdriet. Maar voor de rest van jullie, verdriet komt op in deze week. Emotional issues, waar je komt achter de waarheid over iets dat je was zeer verdrietig over. Whatever dat je komt achter en je had geweten, je realiseert de deceptiveness dat is gespeeld. The emotion imbalance dat is getransformeerd with a issue, with a situatie, met mensen die was niet van op de hoogte. This is emotional issues dat have je echt gepakt in deze weken. En het is verdriet. Verdriet dat komt op. En de verdriet is zwaar bij jullie. Oké? Dan zien wij onverwacht informatie en onderzoek was plaatsgenomen. Zorgen is hier. Sommige van jullie maar zorgen over een tweeling, zorgen over de informatie wat je gaat krijgen. Maar ik zie dat liefde wordt geofferd naar jou. Oké, so it says mensen komen achter dat iets was tegen jou onterecht gebeurd en je krijgt informatie om te weten. En je maakt je daar zorgen, want deze informatie komt onverwacht. Je maakt jezelf zorgen, maar dan is het zoiets als de issue en de situatie is opgezocht. Dus zoiets als je boss of iemand anders heeft de situatie opgezocht of je partner. En ik zie dat liefde wordt aan jou geofferd van wekens die heb gezien de deceptiveness, wat had getransformeerd. There is some onjuist dingen dat is getransformeerd met jullie. Daar is geen communicatie van een vriend of een vriendin. Geen communicatie. Ik zie dat er was een situatie tussen u en een vriend of een vriendin. Er is geen communicatie dat komt op. Dus je verlaat het. En ik zie dat als er was een conflict, de conflict wordt over en je gaat een beslissing maken om vrede. Vrede voor jezelf en vrede voor de mens dat afcreëert de deceptive of zeg maar issues around jou, oké? Dus je hebt vrede met jezelf en je gaat vrede voor jezelf even vinden om te realiseren dat wat iemand doet is niet komt vanaf jou. Ze hebben het voor zichzelf. Het is zijn eigen karma. Um,
Daar is kwijt raken van heel veel geld. Oké, heel veel geld is kwijt geraakt. Mensen is op zoek naar heel veel geld. Dat moeten bij jou of so it says sommige van jullie, je boss, have it's a fraud gepleegd. Het is niet je boss, ik ken je vader, ik ken je broer, ik ken iemand op de workvloer, ik ken iemand dat je hebt geweten of dichtbij. Deze man is een stiermaker of steenbok en deze man heeft een zeer grote fraud gepleegd en die zit deze man even om te, um, te onderzoeken. Dit is een zakenman. Dit is een zakenman. Whatever the situatie is, dit is een zakenman dat wordt onderzocht voor fraud die hebben gepleegd. Met heel veel geld. Deze man heeft heel veel geld gestolen. Oké. En mens is hier aan het opzoeken waar is de geld. Daar is een situatie waar ik zie dat deze vrouw is een stiermaker of steenbok, 50 jaar ouder. Zij heeft echt een onderzoek gevraagd en gestart waar ze zit te een situatie uit te zoeken over een bedrijf. Waar de bedrijven heeft misschien haar meer gevraagd. Heel veel was gefraudeerd met deze persoon account, okay, abonnement, however it is, rekening. En nu ze hebben ingesteld en onderzoeken om te zoeken waar is de geld. Waarom was het zo echt, het is dat deze vrouw was opgelicht. En ik zie dat deze vrouw heeft een onderzoek gestart om te vragen, om te zien. Dus je kan je baas zijn, oké? Je baas kunnen realiseren as you work in a verkoopsafdeling that there was some iemand daar heeft iemand informatie gebruikt om service voor zichzelf om te krijgen. En deze vrouw heeft ingesteld dat het wordt onderzoek, oké? Dan ik zie een situatie waar de energie van imprisonment, dit komt op als sommige van jullie is je creëert een gevangenis in je hoofd. However this is, je creëert echt een gevangenis in je hoofd. Sommige van jullie krijgen de waarheid te horen van een jong stiermaker of steenbok dat iemand heeft haar of zij gevraagd om iemand informatie te veranderen. En ik zie de waarheid komt boven water. De waarheid komt boven water en jullie komen achter de grote misleiden wat mensen hebben gedaan. Oké? Dus heel veel mensen gaan even zien de grote waarheid over een jong stiermaker of steenbok over some deceptive spelletje dat was gedaan. Dan ik zie dat sommige van jullie hoop voor een nieuwe start met een partner. Whatever the issue en de situatie is, ik zie dat jullie echt het hoop voor een nieuwe start met een partner. However this come up is so it's as je bent alleen en je hebt geholpen en gewenst dat het is niet zo ver gegaan dat daar is iemand en je gehoopt voor een nieuwe start met iemand. However dat is, ik zie een transformatie kom daarin en je krijgt een onderkant. Dus however the issue is en whatever is gespeeld, ik zie dat de deceptiveness verandering komt in en de waarheid wordt gewoon uitgekomen over wat precies is gebeurd. Oké? Dus ik heb 2 bricks. Oké? 2 brick 1 en brick 2. En het zegt loslaten, loslaten. De eind van de phase en de situatie is nou over. Loslaten. Whatever the issue en de situatie is, loslaten. Balance is here. Archangel Zadkiel zegt
Je moet de balance even in je leven brengen. Leren meer om te cooperate met anderen. En probeer even balance in je world te brengen. Oké? Nou, ik ga het jullie wensen een zeer krachtige week. Namaste, tot volgende keer.